De binnengemeenten benamen in het wat eerste van de provincie die het krijgt Likos dan te met deal die in Andere gemeenten Likos eerst stellingwerf voor goede huishoudelijke hulp sowieso rond 15 juli. Gemeenten pakken het dus verschillend aan. Sommige gemeenten die zijn al terug iedereen hinnes is maar. Die zijn overal al west, die zijn overal al aangeschoten aan de keukentafel. Sommige gemeenten gaan zijn van nou ja, wij stellen ons besluiten al een beetje uit naar de zomer. En sommige gemeenten hebben dus per brief die en die worden nou op een vinger stikt. Tongens die luidt zwaar belangen plan voor onder Frieske WMO-ambtners. Dat gaat over de mogelijkheid van een second opinion voordat de gemeente de vergoeding stopzetten wil. Dat mensen niet vrezen van nou is mijn probleem net oplost. Kan ik een krijgen die het gegarandeerd goed dacht. Dat er een paar van die super meitinkers zeg maar, kleerstenen om het oernij te doen. En om dan te leren van waar ging het nou de eerste keer fout. En is je probleem nou wel oplost. En hoe wie het nou beter en kunnen we daar van leren. Het doel is dat er komend hier bij een paar gemeenten een pilot dienen wordt.